Deze week in Limbourgeois. Gastronomische restaurants in Limburg stromen vol en pop-up restaurant midden op de Mescherheide. Sinds een paar dagen zijn de gastronomische restaurants ook weer open, zowel binnen als buiten. En het blijkt dat de mensen graag geld willen uitgeven voor lekker eten. Ja, het eerste weekend zit er nu op. En is dat meteen de uitbarsting, zou ik bijna zeggen, of zijn jullie heel voorzichtig begonnen? Nou, we zijn voorzichtig begonnen, we mochten niet zoveel. Dus we moesten de aantallen zijn iets minder dan normaal. Ja. We hebben de 1,5 meter moeten we toch in acht nemen. Dus, we hebben binnen geserveerd, dus daar is het niet zo groot. In de tuin mogen we veel meer. Ja. Maar dat hangt van het weer af natuurlijk. Absoluut. Nu doen jullie toevallig in de tuin en de komende dagen wordt het prachtig weer. Ja, en dan doen we alles in de tuin. Ja. En hoe reageren de mensen? De mensen zijn vol lof en erg enthousiast. Ze hebben hier tijdens de zondagen dat we open zijn geweest, terwijl we buiten mochten serveren, zaten ze gewoon in de stromende regen. Heel blij dus. Ja. Geen negatieve klanken. Ze konden niet langer binnen blijven. Nee, absoluut. Iedereen was er aan toe. Merk je dat ook wel? Eigenlijk? Zeker weten, ja. Ja. Dat merk je zeker. Ja, dan ben je lekker aan het draaien. Je wint een ster en dan vervolgens krijg je eerst een korte lockdown en dan een lange lockdown. Een hele lange, ja, inderdaad. Ja, goed. Dat hadden we natuurlijk nooit kunnen verwachten of nooit kunnen voorspellen dat dat ooit zou gebeuren. Heb je dan het gevoel dat je die ster nog niet helemaal hebt kunnen Daar hebben we nog inderdaad, benutten? nee, hebben we nog niet helemaal van kunnen genieten, denk ik. Nee. En ik denk ook dat het qua gasten natuurlijk een vertekend beeld is geweest. Vorig jaar zomer was het natuurlijk anders als een normaal jaar. Ja. Dat denk ik zeker, ja. Dus laten we hopen dat we nu op naar de normale jaren weer. Hè? Jullie hebben wel nog, zeg maar, takeaway gedaan, misschien nog bij mensen thuis gekocht, in ieder geval niet helemaal Eerste lockdown hebben we dat eigenlijk niet gedaan, alleen met moederdag. Nu in de tweede lockdown hebben we dat wel gedaan, inderdaad, maar het was natuurlijk ook veel langer. En je merkt toch dat je dan je team bij elkaar houdt en de mensen een beetje over de vloer, dat het toch een beetje gezellig blijft. Dus, Ja, want in de branche heb ik wel begrepen dat er best nogal wat collega's zijn die personeel hebben zien lopen, zelfs naar andere sectoren, naar de zorg of noem het maar op. Ja, dat hebben we hier natuurlijk ook wel gehad. We hebben wel gelukkig alle functies meteen weer kunnen opvullen. Dus we hebben ook gewoon mensen weer aangenomen, ook in de lockdown. En op dit moment staan we gewoon op volle sterkte. Ja, hoe voelde dat na 8 maanden dicht? Want zo lang heeft het toch geduurd? Ja, iets meer dan 8 maanden volgens mij zelfs. Maar ja, fantastisch. Echt fantastisch. We waren super zenuwachtig. De eerste service, lunch zaterdag gedraaid. Of het goed ging? Ja, toch wel gewoon weer je draai vinden. Je bent even bang dat je het verleerd bent. Maar het is net als fietsen. De eerste gasten kwamen binnen en je zit er meteen weer in. En iedereen blij. Iedereen is ook zeer enthousiast om weer lekker te mogen eten. Dus dat doet ook iets aan de sfeer natuurlijk. Ja, echt fantastisch. En in het weekend meteen vol? Ja, helemaal vol. We hebben dus ook weer lunch gedraaid op zaterdag, zondag. Daar gaan we nu weer mee starten. Bij de avond en lunch helemaal vol. Ja, echt fijn. Heel fijn. En de mensen willen weer, merk je dat ook aan de reserveringen? Ja, zeker. Ja, we hebben eigenlijk in de komende tijd kunnen we het systeem zien nog nooit zoveel reserveringen. En nu van de zomer, gaan jullie dan toch bijvoorbeeld 3 weken op vakantie of zeg je nou nee, wacht even, we moeten de schade inhalen? Nee, we hebben wel even wat in te halen. Ja. Dus deze zomer gaan we even lekker door met z'n allen. Ja. En dan misschien aan het einde kunnen we eens kijken wat er dan weer gaat gebeuren. Maar eerst even wat inhalen.
Werd het nog spannend? Van gaan we het nog redden? Of niet? Ik moet eerlijk bekennen dat nu deze tijd wel voor ons niet veel langer had moeten duren. Ja, het verhaal ken je van iedereen. Je wordt toch weer gekort in je steun. En de afhaal doe je meer voor je gasten om aanwezig te zijn en iets te kunnen bieden, in de picture te blijven staan. Dat was voor ons het belangrijkste om de afhaal te doen. Maar dat het heel veel opleverde was niet het geval. Dus het potje was wel leeg, moet ik eerlijk bekennen. Ja. Hier tussen de Zuid-Limburgse heuvels bij Sint-Geertruid ontstaat een nieuw pop-up concept. En ook nog een keer gelinkt aan een transformatie van een melkveehouderij naar een voedselbos. Julie, we zouden naar een pop-up concept komen, maar we staan hier. Waar staan we hier eigenlijk? Waar staan we hier? Je staat hier midden op de misserij. Ja. En je staat hier in een oude melkveestal die tot afgelopen oktober in dienst was met 200 melkkoeien. En wij zijn de transitie aangegaan om de stap te maken over het nieuwe boeren. En samen met Erik zijn we de stap gaan uitwerken en hebben we onze eerste start gemaakt met een pop-up restaurant. En hier is de ingang. En zo lopen we naar de uitgang en naar het startpunt van het pop-up restaurant. En die transformatie die moet dan uiteindelijk leiden tot eigenlijk dit. Ja. Maar wat is dit? Dit is een eerste zetje van een voedselbos. Ja. En wij gaan hier een voedselbos aanplanten van 5 hectare. Wat eigenlijk ten dienste gaat staan van het landschap. Dat gaat voeding geven voor het landschap, voor de natuur en voor ons. Dus het boer-tot-bord verhaal willen we hier eigenlijk veel meer samen gaan pakken, ook samen met Erik. Dus wij gaan onze gasten voorzien van producten uit het voedselbos. Cateraar gaat er gebruik van maken en wie weet nog meer mensen. Ja, we staan hier in de weilanden hier in Sint-Geertruid. Wat gaat er hier gebeuren? Ja, komende 3 maanden hebben we weer een pop-up restaurant. Kijk eens aan. En genaamd? Lust. Stefan en Julie hebben met een bedrijf gaan ze een transitie in. Het gaat van een melkveebedrijf naar een kleinschalig gemengd bedrijf. En alles staat in het teken van die lustbodem. Die moet weer beter worden, gezonder en voedzamer, eigenlijk zoals het vroeger was. Oké. En hoe, want jij bent verantwoordelijk voor wat op het bord komt te liggen. Hoe vertaalt zich dat dan naar wat op het bord komt te liggen? Nou, uiteraard gaan we zoveel mogelijk producten gebruiken die in die lustgrond groeien. Ja. Die nu al groeien of in de toekomst misschien hier kunnen gaan groeien. Veel vanuit de regio, vanuit de streek? Uiteraard, alles uit de regio, zoveel mogelijk. De wijnen uit de regio, allemaal wijnen die groeien op lustgrond ook. Nou ja, en dan in combinatie met deze kassen eigenlijk, zeg maar. Hè? Ja, zeker. De kassen, het mooie uitzicht, dus dat is wel weer een mooi plaatje. Is het toch dat je ook iets van vastigheid in deze zomer hebt? Dat je denkt van dit als pop-up concept heb ik in ieder geval de garantie van dat dit kan en dat dit door kan gaan? Ja, zeker. De evenementen en bruiloften is nog altijd niet heel veel. Voor ons niet genoeg om van te kunnen bestaan. En dit geeft wel een stukje zekerheid de komende 3 maanden. En dan hopen we vanaf september weer wat evenementen en bruiloften en feesten te kunnen verzorgen.